Vorige week in Jos op 1. Haha, ik speel leuk mee, rakker. Je wil een actie beginnen, dat ik weer terugkom op de buis. Haha, laat me niet lachen. Nou, kom op, we gaan naar de NCRV vandaag. Hè? Want, nou ja, ik ben natuurlijk een christenpresentator. Ja, ik kom weer terug. Vind je het leuk? Ik vind het geweldig. Ja, ik kom weer terug bij de NCRV. Ik ben zo blij dat ik u zie. Mag ik u... Nee, sorry. Mijn verzoek is gebouw verlaten. Wat zegt u nou? We zijn er. Ja, zeg. Schrikkelijk. Loeder. Loeder. Ren. Hoe komt dat nou, meneer Brink? Sorry. Hoe voelt het, die foto's? Ja, kijk, in Aalsmeer ligt mijn anker. Daar is het gebeurd. Daar is het ontsproten. En ja, kijk, je ziet hier wel een foto van Reinoud Oerewapper. Maar ik hang er niet. En ik kan je zeggen, dat doet pijn. Dat is niet leuk. En ja, dat doet zeer. Maar durft u het aan om nog één keer Studio 1 in te gaan zometeen? Ja, als ik het publiek zie, dan... Kijk, ik voel me als een vis in het water. Het publiek is het water en ik ben de vis. Dus daar voel ik me fantastisch. Maar er zijn ook momenten dat je je kwetsbaar voelt. En dat je weet, hé, het is anders dan je gedacht had. Wat ik daarmee bedoel, weet ik zelf ook. Wat vindt u van nou Henny Huisman, die achter u hangt? Ja, Henny is een vriendje van me. Ja, zeg, snuitje, snubbel, snabbeltje. Nu is misschien een verrassing voor u, maar op dit moment zijn opnames bezig van de Soundmix Show. Hé, hallo, dag. Ja, die ken ik. De opnames van bezig bij de dat. Van de Soundmix Show. Zou ik zo. En ik dacht misschien dat het goed idee is dat je vast een beetje toch weer aan de sfeer kon wennen door één keer daar even naar binnen te lopen. Ja. Nou, weet je wat we doen? We gaan op de Boulevardie. We gaan gewoon Studio 1 in. En ik ga kijken wat er gebeurt. Wordt het emotioneel, denk u? Hè? Wordt het emotioneel voor u? Het wordt een weerzien van emoties geflambeerd met diepgaande gevoelens. Jaloezie? Ik ben een christen. Oh, kijk, ja, en één. Zachtjes, ze zijn in opname. Ja, zeg, ik ben en blijf Jos. Maar stilte, jongens. Kom, even kijken. Hij weet van niks. Nee, ik ga hem verrassen. Denkt u dat u hem meteen, zeg maar, wegspeelt? Ja, kijk, hij is artiest, puur zang. Maar ja, kijk, hier staat de meester, hè. Zeg, Henny, pas op je snuitje, hoor. Sst, ik kom eraan, hè. Moet ik al? Hier is Silvana Dumas. Fantastisch. Ja, dat is... Hey, dag. Ja, zeg, ken je me nog? Jos Brink. Dag, zeg, snuitje, kom eens hier. Hallo. Dag, lieverd. Ik ga even met mijn tong diep in je gezicht. Nee, nou, nee. Zeg, lieverd, kom eens hier. Nou, ja. Ik moet je kussen, hè. Nou, even een close. Zeg, mag ik een close? Nee. Jawel, ik moet je kussen. Oh, fantastisch. Ja. Dag, dames en heren. Zeg, lieverd, luister eens. Ik stoor toch niet, hè? Nou, een beetje. Want het is namelijk zo, ik kom weer terug op de buis. Ja! Hallo! Ja! Zeg, ik ga iedereen een poepje laten ruiken, hoor. Ja, ik kom weer terug. Zeg, wat zie je er prachtig uit, hè? Ongelofelijk, hè? Je begint zelf ook een beetje op een paardje te lijken, hè? Zeg,
lieverd, luister. Ik kom weer terug. Hoe vind je dat ik terugkom? Concurrentie? Nou, concurrentie. Jos op 1. Ik ga even met je zitten. Jos op 1, het was ook de kijkcijfer meteen, hè? 1. Ja, zeg, wat zeg je nou? Zeg, zet mijn vriendje Jacques er ook. Zeg, we zijn van dezelfde club, hoor. Laat je niet kusten. Ja, zeg. Helemaal goed. Ja, liever. Zeg, liever, luister. Ik heb van jou iets nodig. Ik heb van jou nodig de goedkeuring en de stem van het volk, dat ben jij. En ik zou graag willen dat jij tegen het gehele volk zegt dat Jos weer terug moet met zijn roze kleurtjes op zijn wangen. Dat ik weer terug moet op tv. Wil jij het zeggen tegen de mensen thuis? Want het zijn allemaal fans van Jos. Hallé! Hopsie! Dat zeg ik! Dat wil ik zeggen? Natuurlijk. Ja? Ja, ja. Dan kom ik. Wacht even. Als jij dat dan zegt, dan kom ik nog één keertje op. Ja, is goed. Heb je het in de gaten? Is goed. Ja, ja, oké. Okay. Kondig me nog één keer aan. Dan heb ik dat gevoel van Aalsmeer weer in mijn kloot te zitten. Je ziet een beetje op. Ja, dat gaat hij. Ja, ik ben er klaar voor. Ja. Oh, gewoon op camera, hè? Ja, natuurlijk. En Jos moet weer terug op benen. Hatsi! Lieve dames en heren, ik vind ook, Jos moet weer terug op één. Ja! Dank u wel. Dank u zeer. Dank u zeer. Goed, we gaan weer. Zeg, één ding wil ik je zeggen. Ja. Ik vind je geweldig. En wij als vakbroeders onderling, laat ze niet kisten. Daarom. Je bent geweldig. Daarom. Applaus voor Snuitje. Nou, wel lekker toch? Hij bijt in je lip, man. Hoe zit dat allemaal? Zo. Nou, dat was een groot succes. Ik was weer terug en hij was nerveus. Ik zag het aan hem. En er werd meer om mij gelachen dan om Snuitje. Hè? Nou, ik ga me verschonen.